Maakt ze zelf ook muziek? Ik heb muziek gemaakt, altijd bij de harmonie in Geleen. Daar met gestopt, maar ja, zingen doe ik kan het niet, maar het maakt niks uit. Dansen, ja. Maar wat een waanzinnige move van het werken bij een multinational, Ja. die een ontslagen in te denen. Ja. En straks zei ze, ik wil vrij zien. Ja. Om dan die leven heel anders in te gaan delen Ja. met deze woonwagen. Ja. Met dit mobiele theatertje. Ja. Er zit zelf nou op die eigen podium. Ja. Wat ga je ze nou concreet doen? Dat weet ik nog niet. En dat is denk ik het. En dat is ook het. Want dat wordt een vraag van heel veel lui. Hè? Ook Ja. als ik het vertel, dan zeggen ze wat moedig. Maar wat ga je ze doen? Maar ik denk juist door niet op vast te gaan haken wat ik ga doen. Maar eens even alles los te laten. Zo wie dat wagen op mijn pad is gekomen. Ik was er niet mee bezig. Ik heb het nooit bedacht. Dit had ik ook nooit kunnen bedenken. Maar ik heb wel een gevoel gehad bij wat ik, hoe moet ik zeggen, wie ik wil leven. En toen was het er plots. En dit heeft voor mij zo inspirerend nu ook gewerkt. Van ben ik nu ook, durf ik ook de volgende stap te nemen. En echt alle zekerheid los te laten. En maar erop te vertrouwen dat het gaat komen. Maar dan moest er een tractor of zoiets voor hangen? Of een, Ja, en ook dat, de concreet, hoe ga ik er inderdaad met rondreizen, wordt het een vaste plek, waar jullie naartoe komen, dat gaat nog allemaal ontstaan. Woont zij alleen? Ik woon alleen, ja. Oké. Ja. Heb ze kinderen? Ik heb geen kinderen. Dus dat is nou echt vrij? Ik ben vrij, ja. Ja. Hoe, dat moet natuurlijk, dat moet ook ergens van leven. Ja, ja. Hoe ga je dat oplossen? Ook dat, ik heb spaarcent, dus daar kan ik een even teachen met verder. En ja, voor de rest ook dat, ik denk er is werk genoeg als het moet zijn, dus daar ben ik niet zo bang voor. Maar dan wel een vrijer beroep als dat ze huis. Maar ik denk, en dat is ook wat een goede collega vriendin tegen mij zei. Ze zei, voor dich bestaat er geen beroep, dich hebt zo'n roeping. En zo voelt het ook. En het feit dat ik geen kinderen heb, ik denk dat er nog genoeg kinderen ook zijn. Een kwetsbare groep die ergens vastzitten. En ik zou heel graag ook daar een rol in spelen om hun druimen te verwezenlijken. Zoals ik eigenlijk zelf ook een praktisch leven heb gehad. verhaal! Ja! Wat een verhaal! En wat dus, zei ze nou net ook van, ik heb al cursussen gedaan of zo? Ik heb behoorlijk trainingen gedaan en cursussen. En op welk gebied? Begeleiden van mensen, coaching? Persoonlijke ontwikkeling. Ja, dus het groeien bewustzijn. Nou ja, een stukje energetisch werk. We hebben het soms allemaal lastig om emotie toe te laten. Dan ga je ergens vastzitten. En ik word ook een heel nuchter emus, eigenlijk tot voor 3 jaar terug. Dat ik dacht van, we werden geboren, we leven en we gaan dood en klaar. En op al de rest kreeg ik geen antwoord. Maar ik denk, ja, als je kijkt naar de afgelopen 3 jaar, is mijn bewustzijn er heel erg in veranderd. En ik denk dat we hier zijn om te ervaren, te groeien, te ontwikkelen. En te delen? En te delen. En ik denk in het delen zit ook een enorme kracht. Het delen van verhalen. Geluk is het enigste wat zich verdubbelt als ze het deelt zijn. Ja. Dus. Maar wat knap dat ze eerst aan zichzelf werkt. Ja. Hè, een stukje bewustzijn. Ook zichzelf tegenkomen, maar aan zichzelf werken. Zichzelf beter te leren kennen. Ja. Best ook meer van zichzelf gaan houden. Dat ben ik gaan doen. Ja? Ja. Good for you! Hey. En ook dat is het gaat en dat stopt nooit. Hè. Ik bedoel, dat denk ik dat jij dus hele leven door. Nou ja, Nou, Melka, ik denk dat als ik dit verhaal nou huur, wie is ik aan de wagen is gekomen en waarom. ja. En als ik tegen nou, ik ken dich pas net, maar ik denk wel dat dich met die persoonlijkheid heel veel te geven is. Ja. Aan mensen. Ja. Dus ja, ik ben niet zo benieuwd als dich natuurlijk, want ik ben zelf natuurlijk het meest benieuwd. Ja. Maar ik ben wel heel benieuwd wat dit gaat weren. Ja. Ja, ik ook. Dus we hebben het
En dit is Wat een... dan? Kent ze... Ja, die kent ze natuurlijk. Oh, Niet nee, hier. ze ken ik. Maar dat is een legende, hè? Glenn ken ik zelf koos ik helemaal niet, Nee. inderdaad. En Joey ook niet. Maar door de verhalen van Ja. Sil natuurlijk wel. Ik ken Joey goed. Ja. Want ik kom Joey ieder jaar tegen op Funtop. Ja. En het is een virtuoos accordeonist. Ja. Maar is gewoon nog een hele leven fijne jongen is dat. Ja. En Glenn. Inmiddels is er een in de Maaspoort ook nog hem vernoemd een plek. En hij leeft die ook voort. Ja. Ja, het is een aparte plek met heel veel herinneringen. En dit is er meer herinneringen aan toevoegen. Precies. En ik zei wat, ook met Sildreuver, ik zei, en nu, daar waag ik nu zijn derde leven in. Hè? Hij was van Joey en zijn broer. Ja. Hè? En toen was het nog de Shafgate Ja. met dat bandje, toen Ja. had Sil er dit van gemaakt. Ja. En ik zit weer in een gaat andere levensfase en ik denk, daar waag ik nu ook een andere levensfase in. Maar ik denk, de kern en de energie wat erin hinkt, ja, dat blijft bestaan. Hè? Dus, Ongelooflijk. ja. Ja, toeval. Ik moet nog heel even kijken naar het mengpaneeltje. Ja, dat is allemaal Ja. nog zoals... Ja, ik heb er verder, maar het enige wat ik heb gedaan is even de mannelijke dingen. Er moest even gaan kleuren in voor mij. Ja, Zelda kwam ook hier binnen. Het was iets te mankeverig. voor mij. Zelfs had toch al die prolaria nu weg, al die friemelen van dicht, want er waren een paar maanden geleden nog even heen. En ik zeg, nou, het hangt er even voor de kleur en ik weet ook niet wat het ervan gaat werden nog. Hè. Dadelijk op termijn, man. Kan ze Ja. niet zingen? Nee, ik kan niet zingen. Kan ze een instrument bespelen? Klarinet zeg, ja. Ja. Maar daar heb ik nu niet hier liggen. Oké. Want? Nou, nee, maar ik denk van, als ze dan toch die eigen podium is, Ja. ga je ze ook iets met muziek doen dan straks? Ook dat is Richting andere mensen. Ook dat is nog een druim van mij. Ja, ik zeg, ik kan niet zingen, vind ik. Al ja. Maar het heb ik nooit weerhouden om dat podium te pakken. En dan kreeg ik terug van, zingen kent ze niet, maar de brengt ze het wel leuk. Ja. Ja. Maar ja, bij weten wat ik dadelijk... Dan kan ze misschien ook mooie gesprekken gaan doen. Ook dat, ik heb heel veel ideeën. Ja, Boete eigenlijk het grotere stukje woog dan ook wat ik al zei met kinderwerken, maar ook de ervaring na 25 jaar in het bedrijfsleven. Daar heb ik gewerkt. En ik ook daar denk dat de wereld een schonere wereld zou zijn als we meer bedrijven hebben die hun droom durven te realiseren. Ja. In plaats van alleen maar geld te willen In verdienen. plaats van een decooi van de winstmaximalisatie. Ja? En een groot gedeelte zit ook vast. Het is een illusie te denken van als je maar hel genoeg werkt, dan komt ze wel de route. Maar het gaat ook over rolmodellen en kunnen inspireren, zowel in het bedrijfsleven als over de kinderwoog te verhouden. Het draait niet alleen om geld. Dus dat is een stukje het grotere plaatje. Mhm. En dan hebben we de detail. En dan komt het ook naar mijn eigen passie. Is inderdaad het podium pakken, verhalen vertellen. Ja. Het podium bieden aan jullie. Ik denk ook heel belangrijk. Die dat misschien ook niet zo 1, 2, 3 kennen. Ja, nou. En zo denk ik dat alles wel bijeen gaat komen. En ik denk dat het vooral heel belangrijk is dat ze die passie durven te leven. Maar daarvoor moesten ze dat wel eerst weten. Hè? Hoe ligt in hart? En dat is ook mijn ervaring, dat te veel lui vastzitten in een structuur waar ze niet... Ja. Wat ze wel willen, maar misschien niet durven. Ja, maar dat ze vast blijven zitten en dat er heel veel talent onbenut blijft, omdat lui nu eenmaal in dat hokje zitten. En dat is mijn droom. Al die vrije vogels, de login. Goh. Ja. Hey, en wat ga je ze tot slot, wat ga je ze op de neven- en nichtendag doen? Wat we daar heel veel, Of is dat nog geheim? heel veel witte wien drinken doen voor dat. Oh ja! En zingen. Dat Oh, is ja. ook een traditie. Mijn papje moet een gezin met 11 kinderen. Dat heeft 7 zussen. En dat eindigt altijd in gezang. En dat zet de veer ook voor. Dus wie de Duitsers zeggen, Wein, Weib und Gesang, heute Abend.
En die broer is de Bob? Ik weet niet of zijn vriendin, een van die Ja, want twee. die komen me dik Maar ze halen. komen mij ophalen, ja. Ja, dat heet zo. Als eens Oh, die zien nog niet.